De politie had zo'n dit jaar een speciaal inbrakenteam. Daardoor binnen direct meer dieven aanhouden. Maar het tal inbraken gaat juist omheen. De meesten worden pleegd door verslaafden. We zetten er als politie behoorlijk op in. We hebben een regionaal inbrakenteam. Die doen er heel goed werk in. Maar we zorgen dat dat altijd aan de achterkant is. En wij denken dat we volle meer mensen wijzen kennen op hun eigen verantwoordelijkheid. Van goed hang- en sluitwerk. Denk even om een jochie ophouden voor het binnen. En net een laptop in het zicht. Dat soort zaken. En dat doet de politie met de gemeenten en woningbouwcorporaties van Joert aan met een voorlichtingscampagne. De oortraap is in grauw. Daar gaan ze maar de eigen van inbrekkers de huizen bij Del om te zien of ze er makkelijk in kunnen. Mooie fiets. Burgemeester Tom Baas van Waasterhim is op dievenpaad. En het gaat hem goed aan. Kijk, dit kun je heel makkelijk openmaken. En dan klim je hier zo in. Ik ben vrij lang. Dan is het gewoon naar binnen klimmen. Als hier een inbraak plaatsvindt, dan moeten wij weer komen. We komen graag natuurlijk, laat ik dat voorop stellen. Maar de impact die dit heeft op bewoners is gewoon enorm. En daarom ook dat we hier nu met deze preventieactie bezig zijn. Ik denk dat er heel veel mensen zijn die denken, nou in een dorp moet dat toch kunnen. Hè? Moet je elkaar kunnen vertrouwen. Maar het blijkt toch dat het niet meer kan als je kijkt naar de stijgingen van het aantal inbraken. En ja, dan gaat het niet vaak om inbrekers die daar een vermogen aan verdienen, maar vaak drugsverslaafden en dat soort dingen. Nou, die zijn van alle dag en die komen overal voor. Bij de 12 huizen dat wij het bezochten, konden we 4 keer het huis of de score in. Zelfs bij mensen die thuis binnen kunnen je de somtien sa inrennen. Als jou witte wollen of er ek politie bij jou in huis west had, ze lieten deze score gewoon druk achter.